het niet eens wat u denkt. Because you know, my father died of cancer. Ja, mijn vader is gestorven van kanker. My uncle died of cancer. Mijn oom is gestorven van kanker. Every day when you have a little pain, maybe it's cancer. Elke dag als u een beetje pijn heeft, denkt u, Even when you have ordinary constipation because you eat coconut, you drink cola, you eat fast, and your tummy begins to. En uw maag zit helemaal vast. And you say, maybe it's cancer. Misschien is het wel kanker. Fear. Angst. For nothing. Voor niets. And your blood pressure goes up. En uw bloeddruk stijgt. And you go to the doctor. En u gaat naar de dokter. Oh, you say you have constipation. Maar u heeft gewoon constipatie. And he gives you raining. Oh, nee, heeft hij iets. You can't eat raining. Ja, je moet. But for 5 days. 5 dagen lang. Fear. Angst. And when somebody is afraid, En als iemand bang is, they use anger dan gebruiken ze boosheid to protect themselves. om zichzelf te beschermen. Are you following me? Volgt u mij? The next spiritual problem is pride. Volgende geestelijk probleem is trots. And when pride comes up, En wanneer die trots binnenkomt, he will call his twin sister. dan roept hij zijn tweelingzus, Let's go. laten we gaan. 2 of them come in. En 2 komen binnen. Pride and selfishness Trots en egoïsme, will open door for anger. die opent de deur voor die boosheid. Because you are proud. Omdat u trots bent. That's why when somebody talks to you, Als iemand tegen u praat, you say, why should you talk to me like that? Who are you? Do you know who I am? waarom praat je zo tegen mij? Weet je wel wie ik ben? It's because you have put yourself there. Omdat u uzelf daar heeft geplaatst. That's why when they call you to be on the line, Als ze u roepen om in de rij te gaan staan, in the airport, bijvoorbeeld op het vliegveld, you say, why don't about the white man? Me, I'll be on the line. en die blanke dan. Because you're proud. Omdat u trots bent. And for you to protect your pride, you must be always angry. En om uw trots te beschermen, bent u altijd boos. Because you don't like the way they treat you. Want u houdt er niet van hoe ze met You u don't praten. like the way they talk to you. En hoe ze tegen u praten. You don't like the way they comment about you. En hoe ze opmerkingen over And u. for you, it's about you. En voor u gaat het alleen maar over u. You don't care about any other person. Het maakt er niet uit hoor. It's about how you feel. Het gaat om hoe u zit. Oh, it's not about your husband. Het gaat niet over uw man. It's about you. Het gaat over u. And when it's not about you, En wanneer het niet over u gaat, hell must happen in the home. dan is het hel thuis. That's selfishness. Dat is egoïsme. I have cramp. Ik heb kramp. I have menstruation cramp. Ik heb menstruatiekrampen. And when your husband with the children are playing hide and seek, you say, you people don't know what I'm going through, and all of you are happy. You are selfish. En dan bent u egoïstisch. Because you are having cramp, everybody in the house must. Omdat u krampen heeft, moet iedereen in het huis dat weten. Mama is not well. Everybody must be crying. And now you feel good. Iedereen moet huilen. Nou, dan voelt u zich goed. It is selfishness. Dat is egoïsme. Because that selfishness will make you say, Egoïsme zorgt ervoor. I am suffering here. Even my husband. Ja, hier ik lijd. Zelfs maar. Anger. Boosheid. You will call your mother. Dan roept u. My husband was Bel uw moeder. Mijn man houdt niet. Why? Waarom? I have headache for 3 days. He never asked me how the headache is going. 3 dagen heb ik al hoofdpijn, maar hij heeft nooit gevraagd hoe ik me voel. These are angry people. Het zijn boze mensen. You don't have the grace of God. Ze hebben niet de genade van God. Everyone say grace of God. Grace of God. Give me grace. Give me grace. That's what makes it different. Dat maakt het anders. A graceless person Een persoon zonder genade will deal with every problem zal met elk probleem afrekenen. as if it is the end of the world. Alsof het het einde van de wereld is. When you have grace of God, Als u de genade van God heeft, you will be smiling. dan lacht u. And people will say, why are you so happy? Mensen die vragen aan u, waarom bent u zo blij? You say, me also, I don't know. Nou, dat weet ik niet. And they ask you, don't you have problems? Oh, it's right now. Heeft u geen problemen, vragen ze dan. Ja, nu. My landlord is about to send me, we have not paid house rent. Ik moet eigenlijk uit mijn huis, want ik kan mijn huur niet betalen. In fact, Eigenlijk. except has removed the light. De cent heeft het licht al afgesloten. Then why are you happy? Ja, waarom ben je dan blij? That's why I say, I don't know. Ja, dat weet ik niet, zeg ik toch? That is grace. Dat is genade. My grace is sufficient for you. Mijn genade is voldoende voor u. That will
what God says. Dat zegt God. If you don't have that, you will have hate. And hate goes with bitterness. Hebt u haat en dat gaat samen met bitterheid. When you hate people, Als u mensen haat, the next thing that will happen het volgende wat er dan gebeurt, is you will struggle with bitterness. nou, dan heeft u strijd met bitterheid. Don't ever allow hate to come into your heart. Sta dat niet toe dat het in uw hart komt. And nothing comes very easy. Dat is heel makkelijk. Komt makkelijk binnen. I don't like my father-in-law. Nee, ik hou niet van mijn schoonvader. Okay, that one we don't usually have too much problem. The one we have problem is my mother-in-law. De meeste waar we problemen hebben is mijn schoonmoeder. You don't usually hear my father-in-law as a problem. It's the mother-in-law. De schoonvader horen we niet zoveel over, maar de schoonmoeder wel. Oh yes. And you are married in that family. En u bent getrouwd in die familie. For 5 years. 5 jaar lang. You cannot stand your schoonmoeder. Maar u kunt uw schoonmoeder niet uitstaan. You just hate that woman. U haat haar. And hate comes in. En haat komt binnen. Bitterness comes in. En daarna de bitterheid. And you are dying. En dan sterft u. Let me tell you something. Ik zal u iets vertellen. You hate your mother-in-law. U haat uw schoonmoeder. And you will not sleep well in the night. En dan slaapt u niet goed 's nachts. And she is. En dan sla je. That is the unfortunate thing about that. Dat is het jammer eraan. Why do you need to die? Waarom moet u sterven? This woman is sleeping and snoring in the night. He said, Slaapt. I must deal with this woman. Ja, I met must deal with deze this woman. vrouw afrekenen. And the woman is sleeping. En die vrouw die slaapt. You wake up and you have back here in your eye. U wordt wakker en u Under heeft your eyes. hier wallen onder uw ogen. And your mother-in-law is going like a sissy. Uw schoonmoeder die loopt. And you are getting older and older and older in your marriage. En u wordt ouder en ouder en ouder in uw huwelijk. Does it worth it? Is dat het waard? Free therapy. Gratis therapie. The next thing you see Volgende wat u ziet. is drug and alcohol. They go hand by Verdovingsmiddelen en alcohol. Ze gaan hand in hand. Drugs. You don't see somebody say, he's a drug addict and he said, I don't like drinking. Have you heard that? Hij is een drugsverslaafde, maar hij houdt niet van drinken. If Heeft u that dat ooit happened, gehoord? then his own is special, he's different. Nee, dan is hij anders hoor. Dit is speciaal. But these two things, Maar deze twee dingen, they make people angry. die maken mensen boos. Your husband will be very loving in the morning. Uw man is heel lief in de ochtend. He loves his children. Hij houdt van zijn kinderen. And in the morning he greets you. En 's morgens goed hij. But when he comes back in the night, Maar wanneer hij s'avonds terugkomt, the first thing you will know that he's drunk the way he jammed de the door. eerste keer dat u weet dat hij dronken is, dan slaat hij de deur dicht. And everybody knows the tiger has come in. En iedereen weet dat die tijger is binnengekomen. Unnecessary anger comes into him. Onnodige boosheid komt binnen. He will say, where's my food? You stupid woman, I sent it to your mother. Waar is mijn eten, stomme vrouw? Ik stuur je terug naar je moeder. It's not him. It's the alcohol. Dat is de alcohol. And this woman knows, and said, oh, En deze vrouw zegt, oh, yes. ja, alsjeblieft. He said, he looks at me. Hij zei, ik. Free. Vriend. In this house. In dit huis. Good. Not him, Nee, niet hij. but the alcohol. Maar de alcohol. Thank God for children of God. Ik dank God voor de kinderen van We God. don't have such problem. U heeft zulke problemen niet. I don't even touch what they call the border. Ik raak zelfs die flessen niet aan. That is how secure I am. Zo verzekerd ben ik. I will not touch that border. I mean by mistake. Die fles, die zal ik nooit I aanraken. touch that thing and go and ask the blood of Jesus to wash my hand. Als ik dat aanraak, dan vraag ik de Heer om mijn hand te wassen met het bloed van Jezus. Away from that thing. Ren daarvan weg. You say, well, I'm a Christian. Zegt ja, ik ben een christen. I don't drink. Ik drink niet. But in your fridge, Maar in de koelkast they are there. staat het. You say, my friends, they drink. Ja, mijn vrienden drinken. You will go to hell with them. Je gaat naar de hel met Because hen. you give them drink. Want je geeft Go. ze. You say, God, I'm coming to heaven. God said, no. Go with the people. Nee, ga met die mensen. He said, don't know. Oh, I have towns meeting. Oh, ik heb een samenkomst van mijn I stad. have African friends. Ik heb Afrikaanse They are not vrienden. Christians. Ze zijn geen christen. I can understand. Nou, dat begrijp ik. You buy beer for them.
U koopt bier voor hen. and you're drinking cola. En u drinkt cola. The next day you come here. Volgende dag komt u hier. Bouncing in the Lord, yeah. Bow, bow, bow. Yesterday you were bouncing the people with alcohol. Gisteren was u daar aan het feest vieren met die mensen met If they alcohol. are driving home and they die and have an accident and go to hell, you think God will be Als ze naar bouncing huis with you rijden, on als ze Sunday? sterven onderweg vanwege een ongeluk, Throw away gooi dat weg. those things. Die dingen, They don't belong to you anymore. die behoren u niet meer toe. No place for them in your home. Geen plaats voor u thuis. Whosoever is born of God does not commit sin. Wie uit God geboren is, pleegt geen zonde. For the seed remaineth in him, Want hij zaad zit in hem. and he cannot sin. En hij kan niet zondigen. I will never make anybody happy Ik zal nooit iemand gelukkig maken. because he wants me to give him alcohol. Omdat hij wil dat ik hem alcohol geef. It will not happen. Dat zal nooit gebeuren. Even with knife here, Zelfs hier met een mes. that's to the extent. Zover ga ik. How much more what they call drugs? En hoeveel te meer drugs. That is satanic. Dat is satanisch. When you have depression, Als je depressie hebt. you know, depression comes in because of your chronic anger. De depressie komt binnen vanwege chronische boosheid. And no one is depressed En niemand is gedeprimeerd without opening door for a demon to possess your soul. zonder dat de deur open staat voor een demon om uw ziel te bezitten. I will find time to teach about this alone. I can give you 2 hours teaching. Over dit alleen kan ik 2 uur lang onderwijzen. Because there are different depression and different demonic possession. Want er zijn verschillende soorten depressies en verschillende soorten Some are demonische silent. invloed. Sommige zijn stil. And you think you are going to heaven. En u denkt dat u naar de hemel gaat. You might be singing in the church. U zingt in, Even you might be a pastor zelfs misschien bij without een knowing pastor, that you are possessed. zonder dat u weet dat u bezeten bent. No, you don't know Satan. U kent Satan niet. Let's see the natural one. Laten we de natuurlijke oorzaken. These are spiritual ones, Dit zijn de geestelijke. which you need to be born again to free you from them. U moet wederom geboren zijn om uzelf te bevrijden daarvan. Because no Christian will keep going ahead and going on with pride and selfishness. He's not a Christian. He's not a Christian who has hatred and bitterness. He's not born again. Hij is niet wederom geboren die met trots en egoïsme rondgaat. These are spiritual problems engineered by hell. Dit zijn geestelijke problemen die door de hel zijn bevaren. But there are some physical things Maar er zijn wat fysieke that you oorzaken could experience. die u kunt ervaren. Because of that, Vanwege dat, it builds up anger in your life. dat bouwt die boosheid op in uw It leven. could be one's environment, De omgeving van iemand, where you are staying. waar u verblijft. Could be an opening for you to keep having anger. Misschien is dat een opening waardoor u boosheid krijgt. It could be in your home, Misschien thuis, in your marriage. in uw huwelijk. That's why I call it environment. Daarom noem ik het omgeving. Where you are at home Waar u thuis bent. could actually be your source of anger Kon de bron wel eens zijn van uw boosheid. because of your spouse, Vanwege uw echtgenoot. because of your co-workers. Vanwege uw collega's. They will keep making you angry. Die blijven u boos maken. And when that happens, En als dat gebeurt, that environment, die omgeving, you are not at peace with that anymore. nou, dan heeft u daar geen rust meer. One thing I will let you know, De één ding wil ik u laten there weten. is no any secure environment as long as we are in this present world. Er is geen veilige omgeving zolang wij in deze wereld zijn. That's why Jesus is coming to take us away from this world. Daarom komt Jezus ons wegnemen van deze wereld. There is no perfect marriage. Er is geen volmaakt huwelijk. There is no perfect relationship. Geen volmaakte relatie. There's no perfect colleagues. Geen volmaakte collega's. You will need to make it out yourself to be perfect, to suit you and to keep yourself at peace. U moet zelf volmaakt zijn zodat u zelf tot de rust kunt komen. Stress and related stress issues. Stress en aanverwante stressproblemen. It looks like I'm not going to finish my study today. Because I don't want to rush it. Ik wil er niet snel doorheen gaan, dus vandaag is het niet klaar. Maybe I'll continue next week. We gaan volgende week door. I see some people laughing already. Ik zie mensen al lachen. Maybe even next Sunday, maybe too late. Maybe I have to finish it anyway.
Misschien moet ik het toch wel afmaken. Stress and related stress issue. Stress en aanverwante stressproblemen. That is another thing that makes us to get that ungodly anger. Daardoor krijgen wij die ongoddelijke boosheid. You're stressed out U bent vol met stress. because of your job situation. Vanwege uw baan. You're stressed out. U heeft stress. Not just only that. Niet alleen dat. Your financial situation Uw financiële situatie is a problem for you. is een probleem voor u. Or your health Of uw gezondheid is a problem for you. is een probleem voor u. And when you see somebody who is unhealthy, that person is not a happy person. En iemand die ongezond is niet blij. He gets very angry Hij wordt heel boos. because he knows he's dying. Want hij weet dat hij dood He gaat. gets very angry Hij wordt heel boos. because he can't do what other people are doing. Want hij kan niet doen wat anderen doen. Have you seen some people? Heeft u sommige mensen gezien? You are helping them and wheel them. U helpt ze. And you wheel them in a wheelchair. En u duwt ze voort in een rolstoel. They are the more aggressive people. Zij zijn agressief. Those on wheelchair. Die in de rolstoel. Have you noticed that? Heeft u dat wel eens And gezien? sometimes they don't even think that you know that somebody needs to push you and you're getting angry in everything. U weet dat iemand u moet duwen, maar u wordt boos om alles. And you can come to them and say, Dan kom je naar hen toe en dan zeg je, how does it go? nou, hoe gaat You say, het? yeah, it's good. Huh? Ja, He gaat said, goed. is it right? I said, I say I am okay. Ja, ik zeg toch dat het goed gaat? Anger. Wauw, boosheid. You, some of you who work in Sommigen van jullie the old people's home, you can't understand that. in het bejaardenhuis. So that those who have terminal disease. Degene met terminale patiënten. You want to help her U wilt haar helpen to sit down and say, om te zitten? I do it, leave me. Nou, ik doe het zelf wel. And it will take her 3 minutes to be standing up. You go again and say, I said, leave me alone. Laat me alleen zijn, And toch? he begins to cry. En dan begint ze te huilen. And so what have I done? Nou, wat heb ik gedaan, denkt u No, I dan? didn't do anything. U heeft niets gedaan. It is the stress of their situation. Dat is de stress van die situatie. Anger. Boosheid. It could be family issues, Misschien familiekwesties. which I keep saying. Dat blijf ik zeggen. Your daughter Uw dochter is the one making you lose hope. zorgt ervoor dat u de hoop verliest. Your son Uw zoon, is the one taking away your peace. die neemt uw rust weg. You want to go with God, U wilt met God mee. but your son Maar uw zoon, takes you 2 steps back. die zorgt ervoor dat u 2 stappen You achteruit think gaat. today I am happy in the Lord. U denkt, vandaag ben ik blij in de Heer. Your daughter didn't come back to sleep. Uw dochter kwam niet thuis. 2 steps backward. 2 stappen achteruit. And you come to church. Dan komt u naar de kerk. Everybody will know you are not happy. Iedereen weet dat u niet blij You bent. will get irritated. U wordt geïrriteerd. If we call my sister as an usher, can you stand there and say that I'm Dus okay? als je, kunt u daar gaan staan? Oké. Irritation because of Irritatie. your children. Vanwege uw kinderen. I thank God for Sister Rosette. Give her a round Ik of dank applause. God voor zuster Rosette. Stand up with the camera to you. Sta op. You don't know where this woman has come today. U weet niet waar deze vrouw nu is vandaag. Even to today, right now. Tot vandaag. Is this problem with the children? You can see that. Strijdt ze nog steeds met haar kinderen. But you will never see her wear it like a suit. Maar u ziet haar nooit dragen als een jas. The day that Sister Rosette doesn't smile, me myself, I will say, what is going on? De dag waarop zuster Rosette niet lacht, dan denk ik van, hé, wat is er aan de hand? That today she preaches to us about prayer. Vandaag heeft ze gepreekt tot ons over gebed. For more than 9 years, it never went good. 9 jaar lang ging het niet goed. Not the first, not the second Niet son. de eerste, niet de tweede zoon. This other one, we are trusting God for him. Once in a while, he will fall and he will come back again. Ja, die andere, die derde, die valt af en toe, maar dan komt hij weer terug. I pray that that one will not keep falling. Ik weet dat hij niet blijft vallen. That will make you to become emotional. Dat zorgt ervoor dat u emotioneel wordt. Overbearing emotion. En overheersende emoties. When you are under control. Als u onder controle bent. Because of your teacher, because of your father, because of your mother. Vanwege uw onderwijzer, vanwege uw vader of moeder. You cannot be able to handle it anymore. Kunt er niet meer tegen. The day Op de dag that becomes too much. dat te veel wordt. That's why you hear some people commit suicide.
Daarom hoor je mensen zelfmoord plegen. Because it will lead to overwhelming physical and emotional and psychological requirements. Dat leidt tot overweldigende fysieke, emotionele en psychologische eisen. If the teacher is requiring so much, Als de onderwijzer, de leraar, zoveel vraagt. you know you are not a HAVO student. Je weet dat je geen HAVO-student bent. And you go into HAVO. En dan ga je naar de HAVO. It will require much from you. Dat vereist veel van je. And once it requires much from you, En als dat veel van jou eist, that's why you see many children, daarom zie je vele kinderen they run away from school. rennen weg van school. Why? Waarom? It's the requirements. It's too much for them. They can't handle it. De eisen zijn te hoog, daar kunnen ze niet tegen. Sometimes children run away from home. Soms rennen kinderen weg van huis. They feel that the requirement is too much. Ze voelen dat de eisen te sterk The zijn. father expects them to be here. De vader die vraagt dat ze hier And staan. while they are still struggling to be here, En terwijl ze moeite hebben om daar te komen. because of that requirement and abuse, Vanwege die eisen en misbruik they become children filled with anger. worden ze kinderen die vol zitten met boosheid. And when they draw things, En als ze dingen laten vallen, tekenen, they will draw angry things. dan tekenen ze boze, They will kwaadaardige talk dingen. angry. De praten boos. You will never see them talk normal and it's all the time with the face and always angry. Altijd boos. Because of abuse. Vanwege dat misbruik. The father has raped and raped and raped her. De vader heeft haar verkracht en She doesn't tell anybody. Ze heeft het niemand verteld. But people see her in school, they say you're always angry. Maar mensen zien haar op school en zeggen ze is altijd boos. It's because of the abuse. Vanwege het misbruik. It will be in school. Misschien op school. They will keep abusing her. Ze blijven haar misbruiken. You are stupid. Je bent stom. You are too fat. Je bent te dik. You are too ugly. Je bent te lelijk. And she takes in those abuse. En die neemt, kom er binnen. And one day, En op een dag. a child of 14, 15 will kill herself. What Een does kind she van know? 14, 15. Doodt haarzelf. Because anger has come up. Want die boosheid, die komt eruit. She's no longer good for herself. Ze is niet meer goed voor zichzelf. Flip for me. Give me number 1, not 3. The various types of sinful anger. Verschillende typen van zondige boosheid. This one you must hear before you go home. Die moet u horen voordat u naar huis gaat. Because there is one called silent irritation. De stilzwijgende irritatie. This one is dangerous. Is gevaarlijk. Silent. Stil. But you keep having irritation. Maar u blijft irritatie hebben. But everybody thinks it's okay. Iedereen denkt dat het goed gaat. Maybe you come to sing and when you finish singing, somebody says, I don't like you when you sing. En als u klaar bent met zingen, zegt iemand nou, ik hou niet van de manier waarop jij zingt. You say, God bless you. God zegen I'll je. do my best. Ik doe mijn best. The next Sunday, Volgende zondag you come again, kom je weer. and you are dancing, nobody's dancing with you, they clap like that for you. And somebody will come and say, my brother, you have to Iemand komt en improve your throat. zegt, broeder, je moet eens iets met die keel doen hoor. You say, Je zegt, God bless you. God zegen u. You see, I make it in a way Ik laat het that when I'm preaching, you will not remember you are feeling cold. I'm not looking at time. herinneren, zodat u zich niet herinnert dat u koud If I is. don't, Kijk if I naar don't de tijd. dramatize it, Als ik er geen drama van maak, many of you will be yawning at me. dan zouden velen van u wat So geeuwen zijn. I will keep you awake by the drama. Nee, ik hou wakker. And yet I'm giving you a serious teaching. En toch geef ik u een serieuze boodschap. And when you keep putting down the irritation, En als je die irritatie maar blijft inhouden. I am a leader, I must not be angry. Ik ben een leider, dus ik I'm moet an boos usher, zijn. I must not be angry. Ja, ik moet niet I'm boos the zijn. choir master, I must not be angry. Ik ben leider van het koor, dus ik mag niet boos zijn. You are killing yourself. Nou, wat doodt u zo? Because that thing, when it will blow, Want als dat eruit komt, even bomb will be a child's play. dat is een bom kinderspel. Then it will go into suppressed anger. Dan hebben we het over onderdrukte boosheid. Suppressed anger is one that you are angry on the inside, Boos van binnen, but you will not say anything, maar u zegt niets. but you can see it from your eyes. Maar u kunt het aan de ogen zien. Your eyes will turn red, but De yet ogen worden rood, you will say nothing.
Maar toch zegt u It niks. is the suppressed anger. Dat is onderdrukte And boosheid. suppressed anger will lead to brewing anger, En dat zal leiden tot opborrelende boosheid. which leads to explosive anger. En dat leidt tot explosieve boosheid. Have you gotten to a point in your workplace? Bent u op een punt gekomen daar bij uw baan? You look at your boss. Kijk naar uw baas. You say today, Zeg, vandaag I resign. neem ik ontslag. And you take that pass, En je neemt dat pas drop it at him, en gooit het naar hem without thinking. zonder na te denken. Because maybe that boss has been irritating you. Misschien heeft die baas u steeds maar geïrriteerd, You kept it. maar u heeft het in u gehouden. It grows up into suppressed anger because I need this job. I need this job. En het komt verder als onderdrukte boosheid. Ik heb deze baan nodig. Maybe En misschien, one time, the next thing he will tell you, en het volgende wat hij door u gaat why vertellen. did you pack this thing like that? Waarom heb je dit zo ingepakt? You look at him, Je kijkt naar hem. you say, you know what? Ja, weet je, It's enough. is genoeg. You are stupid. Je bent stom. The man will say, me? He En said, de man yes. zegt, ik? You Ja, are nothing. je bent niks. You drop that. En je gooit die badge weg. And you said, I feel good now. Nu voel ik me goed. Don't worry, when you come home, you will never feel good anymore. Als je naar huis komt, dan voel je je niet meer goed. Because the bill will tell you what did you do. Want die rekening die gaat u vertellen, wat heb je gedaan? When you look at your children, Als u you naar de know kinderen kijkt, they need shoes. u weet dat ze schoenen nodig hebben. You say, what have I done? Oh, wat heb ik gedaan, But at denkt the u. moment of time, because of your emotion, you Vanwege busted it. uw emotie kwam het eruit. That should not be. Dat moet niet zo zijn. And you keep losing job and job and job. En je blijft maar banen verliezen, Because your verliezen. emotions are always there in your hand. Omdat die emoties daar altijd zijn. What happens? Wat gebeurt er dan? I will deal with this. Then next week we go to the next. I finish here. Then we go to 3. Ik zal het eerste gedeelte doen en dan gaan we verder volgende week met 2. Chronic anger. Chronische boosheid. This is a dangerous one. Dit is een gevaarlijke. And it is prolonged anger. Langdurige boosheid. Sometimes it's more demonic. En soms is het demonisch. Chronic anger Chronische boosheid. doesn't start all of a sudden. Dat begint niet zomaar. Like I told us in the beginning, Zoals ik zei in het begin. it could start when you were a baby. Het kon nog beginnen toen u baby was. If your parents don't pick it up, Als uw ouders dat niet hebben gemerkt, it will grow into a prolonged anger. dan wordt het een langdurige boosheid. And this is the anger Het is de boosheid that can destroy anybody. die iedereen kan vernietigen. When your child, Als uw kind, when this child is crying, als het kind huilt, he will always hit the head on the wall. dan gooit hij altijd zijn hoofd tegen de Even muur. if she's sitting down, Zelfs als ze zit she gets offended or he gets offended, the next thing is pointing with the head. boos en de volgende is hup, dat hoofd tegen And de you're muur. always careful because if she's angry, you immediately support her or him with a pillow. En je bent altijd voorzichtig, want als ze boos wordt, Because you don't know what he's going to do dan heb next. je daar onmiddellijk een kussen achter. That is beginning of a chronic anger. Dat is het begin van een chronische boosheid. Do not joke about that thing. Daar moet je niet mee spotten, Because it will cost you a lot later on. want het kost u veel later. You know when Hitler was born? Bent u toen Hitler geboren Everybody werd? was saying, praise God, he's a boy, he's a boy. Iedereen zei, hey, dank God, het is een jongen. And you can see that that man was filled with anger. En u kunt zien dat die man vol was The met... parents did not run and say, do something. De ouders, die hebben er niets aan gedaan. Hitler is not horrible as all of a sudden in one night he became horrible. No, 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 no. It started from when he was a baby. Hitler was niet zomaar boos in één nacht. Nee, dat begon al toen hij baby was. Check your children. Kijk naar uw kinderen. When they are fond of always the toys. Every time they throw toys and kick toys and kick. Elke keer speelt... Call that child and say, hey! You don't do that! Als kinderen... He said, it's 6 years. It's Ja. 6 months. Don't worry. 6 maanden is dat kind maar. Maakt niet uit. Don't worry. Maakt niet uit. You will not offend that child, but that child one day Op een dag zal het kind will kill. And without remorse. zal doden zonder vroeging. I pray that's not your portion. Ik bid dat dat niet uw deel zal zijn. When a child Als een kind is fighting his brother or sister ruzie maakt met broer of zus and is going to take a knife
En hij neemt een mes. And you say, Magnet. Dan zeg je, nee, mag niet, zeg je. It's silent now. See, everywhere is silent. Overal is het nu stil. I'm not coming to make you happy. Ik kom niet om u blij. Thank God, many of you are not children anymore, so that's the Dank God problem. dat ze verder Those who are niet- not, Kenny, are you hearing me? Kenny, hoor je mij? Are you hearing me? Are you hearing me? Horen jullie mij? I love my son. I love my Ik daughter. hou van mijn zoon, ik hou van mijn dochter. That child goes to the television and carries the TV. Gaat naar de televisie en hij gooit hem op de grond. You say that is kitchen. Ja, dat is een kindje. And sometimes the fathers En soms de vaders will be the ones who say, laat maar. zijn degene die zeggen, ja, laat maar. You will know. Nou, dan ga je weg. Give that child 15 years, you will eat. Geef dat kind 15 jaar, dan weet je. Me, Ik, drop my television. mijn televisie op In de my grond house. gooien. In mijn huis. Before that thing will destroy you, me, Voordat dat ding jou zal vernietigen. you will choose either my hell or you choose the real hell. Of mijn hand. Mijn hel of de echte hel. You either choose my hell or the real hell. Je kunt mijn hel. Because I will give you hell Want ik geef je hel. and keep you away from the real hell. En hou je weg van de echte hel. If I love you, Als ik van je hou, I will give you hell dan geef ik je de hel. so that you will go away from the real hell. Zodat je wegblijft van de echte hel. And that's the way I bring up my children. En zo voed ik mijn kinderen op. Otherwise, Anders you will be running from doctor ren je van de dokter to nurse, naar de from verpleegkundige. clinic Van de kliniek to hospital. naar het ziekenhuis. In the school, In de school they will reject your child wijs je je kind af. because of anger. Vanwege You boosheid. will go and look for school Dan zoek je naar een for school. children whose head are like this. Voor kinderen wiens hoofd zo zijn. All through that child En dat kind. is therapy, Therapie na therapie. telephone, Telefoon. police. Politie. For how long will you be doing that? Hoe lang gaat u dat nog doen? That is not your portion. Dat is niet uw ding. It's not my portion. Dat is niet mijn ding. Chronic anger. Chronische boosheid. Okay, thank you. I heard I'm having a lot of people listening. Okay, I will continue. But I will not finish. I will not finish it. The people, you link up again tomorrow, next Sunday. I will continue next Sunday. Now, passive anger. Passieve boosheid. This is difficult to identify. Het is moeilijk om te identificeren. That is the worst anger. Dat is de ergste This boosheid. is the anger Dat is boosheid. that you yourself don't know you have it. U weet zelf niet dat u het heeft. You don't know. U weet het niet. Thank God for those listening to me. I heard you about 204. Ik dacht, May God bless you all. I appreciate you listening to Pastor Lucky. Deal with your anger. Reken af met uw boosheid. Because when you see a child Als u een kind ziet avoid going to school, en die vermijdt naar school te gaan, begin to know beginnen te weten, that is a passive anger dat is een passieve boosheid in that child. in dat kind. Not because of anything. Niet vanwege wat dan ook. She feels, I don't belong there. Ze voelt nou, ik hoor daar niet. I don't like people. Ik hou niet van mensen. No friend. Geen vrienden. And everything for her is, En alles voor haar is, this is me. ja, dit ben ik. You want to shake her hand, Je wilt haar hand she's so schudden. timid. Nou, ze is zo verlegen. And when she wears crown, you know, something like En als ze een trui draagt, it's like that. dan doet ze And she zo. goes like that. En dan loopt ze zo. Passive anger. Passieve boosheid. Anger with the people there. Boos op die mensen. Which you cannot say that they are bad. Ze kan niet zeggen dat ze But there's something about her maar er is iets om haar heen. that she just feels, I don't want, she's just not happy with herself. Ze is niet blij met zichzelf. If you don't have that one, Als je dat niet hebt, that's another one called self-inflicted anger. zelf veroorzaakte boosheid. This one you see amongst those women who are Dat divorced. zie je bij vrouwen die gescheiden zijn. Those women who had one abortion or the other. Vrouwen die de ene abortus naar de andere hebben gedaan. Those children or
people who were raped by their De parents. jongeren die verkracht werden door hun ouders. Those who were abused. Degenen die misbruikt They werden. have self-inflicted anger. Zij hebben zelf veroorzaakte I am boosheid. not worthy. Ik ben niet waardig. Why? Waarom? I was raped Ik werd verkracht. for 5 years. 5 jaar You're lang. still struggling with it. Maar je hebt nog steeds For 10 strijd. years. 10 jaar You're still lang. struggling with it. En je hebt nog steeds They strijd. come to church Je komt naar de kerk because of the abortion. vanwege de abortus. They will never trust that God will forgive them. Ze geloven niet dat God Even when God has forgiven them, zelfs wanneer God they do not forgive themselves. ze vergeven zichzelf niet. They will go to hell. Ze gaan naar de hel Not because of God's anger. vanwege God's God has forgiven them. God heeft ze But vergeven, they do not forgive maar ze themselves. vergeven zichzelf niet. Self-inflicted anger. Zelf veroorzaakte boosheid. Destroy that thing today. Ga And be free. vandaag en ben vrij. And Satan likes that. En Satan houdt He will daarvan. always tell you, Hij zal hem altijd vertellen. you slept with somebody's husband. Je hebt met iemands man geslapen. You will never have a husband. Ja, je hebt nooit een Tell him to shut up. Vertel hem om stil te God has zijn. forgiven me. God heeft mij vergeven. He comes to you. Hij komt naar jou. You have aborted 5 times. Je hebt 5 maal abortus gepleegd. No more eggs in your tummy. Geen eieren meer hier in je buik. And you will never forgive yourself. En je vergeet jezelf nooit. Enough is enough. Genoeg is genoeg. Enough is enough. Genoeg is genoeg. My daughter, Dokter. let us peace. Jesus. Peace upon you. Jesus. How are you? Hoe gaat het met je? Trust God, okay? Vertrouw op God. God loves you. God houdt van je. Self-inflicted anger. Zelf veroorzaakte boosheid. You will never forgive yourself. Je vergeet jezelf nooit. Enough is enough. Genoeg is genoeg. That thing will take you to hell. Daar ga je mee naar de hel. I don't like the way I look. Ik zie er niet uit. Ik hou er niet van. How do you want to look? Hoe wilt u eruit zien? You say, I want to be fat. Ja, ik wil vet, dik zijn. Or maybe you are fat. You say, I don't want to like the way I look. Nou, zie nou hoe ik eruit zie. You don't know those who are not fat, they are doing everything to be like you. Diegenen die niet dik zijn, doen alles eraan om zoals u te zijn. Love the way you are. Hou van de manier zoals u bent. Jesus has made you beautiful. Jezus heeft u mooi gemaakt. He said, I don't like to be black. Ja, ik wil niet I donker don't like zijn. my color. Ik hou niet van mijn The kleur. black people are going and they are paying for sun and paying for every cream to be like me. Let me tell you what if you don't know. That's why they go to Aruba. Daarom gaan ze naar Aruba, die blanke mensen. Om bruin te zijn. Be at peace with everything you have. Heb gewoon rust met datgene wat je hebt. Otherwise, you will never forgive yourself. Anders ga je jezelf nooit vergeven. Aggressive anger. Agressieve boosheid. That's the one towards people. Dat is gericht op anderen. The selfish one, the self-afflicted is against yourself. Zelf veroorzaakte is tegen But the jezelf. aggressive one is against everybody. Maar de agressieve is tegen iedereen. And when you have aggressive anger, En als u agressieve boosheid it's hebt, because you are too critical. is omdat u te kritisch bent. You are too judgmental. Of veroordelend. You are too resentful. Of haatdragend. For you, Voor u. nobody makes you happy. Niemand maakt u blij. You are always critical. You are the one who is the good judge. U bent degene die de rechter is. Everybody is not good. Iedereen is niet goed. You will judge them. U veroordeelt hen. You will criticize them. En u bekritiseert You hen. will resent them. En u haat hen. They will go home Ze gaan naar huis. and be sleeping. En ze slapen. But you are dying of anger. Maar u gaat dood van boosheid. Your blood pressure is going. Uw bloeddruk gaat omhoog. Why the people you don't like, you criticize, Terwijl de mensen waar u kritiek op heeft. they are rejoicing and dancing. Ja, ze zijn blij, ze dansen. What do you get in your criticism? En wat bereikt u daarmee? Nothing. Niets. This one Deze goes with this. gaat samen met die. It's volatile. This one is retaliatory. Boosheid uit vraag. Yes. That's why you see some people, they break Daar bottle. sommige mensen breken alles. Gooi Go alles to kapot. people without thinking twice. Zonder 2 keer na te denken.
And when they do that, En als ze dat doen, they drop the bottle dan doen ze die fles. and they run. Die gooien ze weg en ze rennen ze. Their eyes are glad. En hun ogen zijn opengegaan. What is the antidote? How do you Wat suppress is het this? tegengif? Go to the Word of God. Ga naar het woord van God. And the Hebrew 28 says that we should fear God Wij moeten God vrezen. Dat zegt hij bij 12:28. with godly fear. Met goddelijke We vrees. should reverence God We moeten God and respect geven. and serve Him En hem dienen. because of the warning Vanwege die that waarschuwing. He is a consuming fire. Dat hij een verterend vuur is. Because He will deal with such things. Dus hij zal met deze dingen afrekenen. And James 1:19 says, En Jacobus 1:19 zegt. the wrath of man De toorn van de mens doesn't work the goodness of God. bewerkt de goedheid van God niet. Because of your wrath, because of the anger, does not make God Vanwege uw boosheid zorgt u ervoor dat God to decide for you or to clap for you niet voor u beslist of niet voor u klapt. or to be on your side. Of aan uw kant is. So God says, Dus God zegt, vengeance are mine. de wraak is van mij. Don't do that. Doe dat niet. Your anger will not show my goodness. Will not show Uw boosheid laat mijn goedheid niet zien. the goodness and the mercies of God. De goedheid en de genade van God. We will stop here. We stoppen hier. Next week, Volgende week we'll go with the power of sinful anger. gaan wij door met de kracht van zondige I'll boosheid. go deeper with you. Flip for me. Ga ik verder met u. You will also see the antidote. De tegengif ziet u ook. Maybe Alonso, you have to go back to your sitting position. Okay? Sinful? No. Now, how to overcome sinful anger? We're gonna deal with Hoe that. overwinnen we de zondige boosheid? Then the physical harm. En daarna de fysieke schade. Maybe I'll tell you a little bit of this one. Fysieke schade van de Because zondige boosheid. I don't want you to die this week Ik wil niet dat u sterft deze week. because it could lead to heart attack. Want het kan leiden tot een hartaanval. You tighten your chest. Een beklemming op de borst. It will increase your blood pressure. Dat verhoogt de bloeddruk. Anger will make you have muscular pain. Het zorgt voor spierpijn. You say, Pastor, pray for my headache. Als het bid voor mijn hoofdpijn. It's not your headache. Het is niet uw hoofdpijn. It is your anger, life, readiness. That's what's bringing the headache. Het is Every time, boosheid. oh, my head, here. Oh, It is anger. mijn hoofd. Dat is Today. boosheid. Vandaag. Deal with it. Reken daarmee af. It can lead to ulcer. Het kan leiden tot een maagzweer. Yeah, I thought you were going to have problem there. Ulcer. Een maagzweer Ulcer is when you don't eat well. is wanneer u niet goed eet. Your intestine starts having problem Uw darmen krijgen dan problemen. and begin to cut. En dan beginnen ze af te brokken. Anytime you eat pepper, you'll be in trouble. Elke keer als u peper eet, dan is dat Why? probleem. Because an angry person doesn't have appetite to eat. Want een boos persoon heeft geen honger. And when you don't eat well, En als u niet goed eet, you have problem. heeft u problemen. It can also give you heart pain and pressure, Pijn op het hart, druk op het hart, concentration problem. concentratieproblemen. Children, you go to school, you don't concentrate. Kinderen, jullie gaan naar school en je concentreert Adults, je niet. you come to church, you don't concentrate. En je komt naar de kerk, maar je concentreert je niet. Because you are thinking how you will revenge today when you get home with your husband. En je denkt eraan hoe wraak te nemen op je man. And fatigue, En oververmoeidheid. obesity. En overgewicht. You say, what has that got to do? Wat heeft dat ermee te maken? Let me tell you. Nou, dat zal ik u vertellen. When you are angry, Als u boos bent, sometimes you put your anger soms on the food you eat. Soms legt u uw boosheid in het eten wat u eet. When you are always angry, Als u altijd boos bent, you will be eating popcorn, dan begint popcorn te eten, drinking cola, drink cola, eating chips, u eet chips, everything alles. because of your anger. Vanwege, ja, Anger. So it will bring you that. It's not bringing you that. It's making you get fatter and fatter. maar het zorgt er alleen maar voor dat u dikker wordt. So your anger is on the food. Uw boosheid zit in het eten. It could be on your hair loss. Of misschien de haaruitval. Have you seen some women having bald hair like my head like this? Heeft u sommige vrouwen gezien die een kaal hoofd hebben? They have some hair here like that. The hair that's no hair. Women. Vrouwen. Have you not seen that? Heeft u dat niet gezien? How many have seen that? I have seen. Velen hebben het Thank gezien. God. There are witnesses. Women. Vrouwen. Bald hair. Kaal hoofd. Brother, we get tired people. Your hair is losing. Uw haar valt uit.
You say it's hormone. It's not hormone, it's anger. Hormonen. Nee, dat is boosheid. And when you keep having anger, En als u boosheid blijft hebben, you begin to have beer for the woman. Have you seen women with en heeft u vrouwen gezien met mind, anger? boosheid. Stop it today. Stop het vandaag. Chronic sleep disorder. Anyway, close it. I will go for so that you come next Sunday. Close it. I will go next week again. Otherwise, you say I have got everything. Nou, ik heb alles. Pastor, see you over 2 weeks. No. You will come next Over week. 2 weken. Nee, we komen In samen. Jesus' name. Als Jezus Amen. komt. Amen. I can see no one now is angry. Ik zie dat niemand boos. I can see it. Je kan het zien. I can see. How do you sing that song? Everything. Are you ready to turn around? All the anger has to turn around now in the name of Jesus. Who is going to turn me away? His anger or her anger? Stand up. Begin. Where are the fires? I can see everything turning around, turning around, turning around for my good. I can see everything turning around, everything turning around, everything turning around for my good.